Oh. Jeetje. Mijn voet slipt, denk ik. Wat denk ik, die voet slipt? Oh. En dan krijg nog in Brussel mee. Wat ben je dat weer? Hoe komen hij? De sliep met de voet. Ja, in Brussel dus. En hoe ik daar ben, dat liet je hem nog even zien. Ja. Ik moest dus maar eens hier betiert voet met de trein om dus in Brussel te komen. Lekker bakje koffie erin bij. Hoe lekker. Ja, ik zie het even naar Brussel toe. Even een euro wat te beleven. Ja, Brussel, dat zei ik natuurlijk al. Ik moest eerst met de trein van Ljout naar Rotterdam daar om vervolgens oer te stappen op de Eurostar. Het eerst sprong in de Eurocity. Om dan vervolgens naar Brussel. Ik ben nu aangekomen in Brussel. En ik moet naar het Berlaymont gebouw. Maar ik heb echt geen idee. Ik weet maar het internet doet net op mijn telefoon. Wel heel volle botten hier met letters. Jeetje. Hier dus even geen internet en ik zie je dus in Brussel Zuid blijkbaar. En ik moet naar het Berlaymont gebouw. Dus ik had nog maar even een Uber besteld. Want ja, voor mij hoort al kijk hè. Ik heb geen langer hier trouwens. Ja, Gries ik nog. In het Berlaymont gebouw hier zijn hele mooie microfoons. Oké, goedemorgen, amateurs en luisteraars. De 95.2 FM stereo gemoduleerd. Ik wens je een hele goede met je verzoekjes ben natuurlijk ook welkom. En ik jij ben ook weer doei. Ik hier zijn koptelefoons. Dat kost al je taal namelijk hier. 24 in totaal. Spittiger nog, geen Friesk. Sloven-China en Sloven-China. Ik weet net wat het verschil daar tussen is, maar blijkbaar is het iets heel anders. Toen kwam er een persconferentie waarin ze de plan van het komende semester van de economie van Europa presenteren. Daarna gingen we wat tijd voor uzelf. Zit het Tonhotel in Mut. En er is hier een man uit Congo. Zit er in Belmont mee te heen. Ik wil bijzonder. Jeetje. Boah. Hoe is het hotel waar ik in zit? Ik zit ook al fietsen huren hier. Voor de stepjes ben je eigenlijk. Meestal op stepjes. Dat ben je natuurlijk al een beetje naar Tagang. Toen zeg ik dan meestal op stepjes. Op Green gaan ze hier. Het waait direct flink. Het eerste echt bekende van Brussel wat ik ken. Jonk de Europese Unie natuurlijk. Dat is het atomium, hè, met die bal. Maar ik zou echt het waar het steeds weet dat is. Het waait je flink hier, maar kijk door die hele gebouwen komen. Daar een beetje omheen waait. Hè. Was ik wel juist bij de Armea Tour natuurlijk. Maar ik zie nog wel een soort van fontein. Wat voor mij een beetje een verwijzing is misschien wel naar het atomium. En we zitten ook hartstikke in Brussel natuurlijk. Dat denk ik ben in België. Ik kan misschien wel Nederlands praten. En dat kan misschien ook wel, maar voor mij praten ze hier feitelijk gewoon Frans. Dus als je met mensen praten was, dan zullen we in Frans gaan. Ik weet niet, dat ik in Uber wie ik was. Dat week, nou ja, dan weer een man trouwens, die kwam uit Senegal, begreep. Dus die praten sowieso Frans volgens mij. Die zijn Hollands wie beperkt. Die bal draai ik nog even. Fantastisch. Tja. Draaien. Ja. Oh. Ik zal even verder rennen. Ik weet niet welke kant ik op moet, maar ik zal even verder rennen hier. Zo. Dan gaan we verder het park uit. Dit is een soort van park hier. En dan maar even verder rennen hier tot het prachtige... Oh, bliksem. Ik sta in één keer van een... Maar goed, ik ben dus op uitnodiging van... ja, iets van de Europese Unie. EU en NL heet het. Ik weet eigenlijk niet precies... Ja, het is een soort van content creator reis. Dus daar ben ik nog 14 oren mee, nog een goed begrip. Hier is ook content creators binnen. En ik geef een soort van groep, geven we dan ja, onder oren, maar dat denk ik nog wel even zien. Hier werk naar het Berlaymont gebouw. Het Berlaymont gebouw. Ik ben dus in Brussel en ik ben alleenig, maar gelukkig zit ik net vier van de Illusion Bar Nightclub. Dus dat wordt voor jou even een lekker feestje. En na de Wien kwam de Rijn. Ja, ik ben in Brussel, Rijnjeren en Gretron Winkelstraten. Het is weer onderdeel van een stadstour die we kregen van de organisatie. Dat is natuurlijk hartstikke nieuwsgierig. Als die in Brussel komt, dan kerst er natuurlijk net omheen. Hè. Mannetje, de zaak. Of mannetje, pis natuurlijk. Ik pis het lekker, heerlijk. Een skierkade, dit ken echt niet, jongen. Die ga je niet langer hier. Gatsie. En daarna komen we dus even lekker nog bekomen in onze eigen hotelkamer in het Tonhotel. Ik begreep ze hier ook
Fitness and Relaxation Center. Dat zit op het heegste level van dit hotel. Dat kan wel even zien. Dat is op de 29ste. Maar dat stelde IJs verder net hele volle voor, dus ik ben maar gauw weer naar beneden te gaan. De warme mannen moesten we betierd opstaan, want we nog een hele drukke dag met al je meetings en al je afspraken en al je andere bezigheden. Dus ja, gauw fris er weer voor. Zo bent de wordt nu nog een fanboy. Maar ik wil misschien naar de hemelje. Oh, hier is de Europa-man. Met een pluster op zijn broek. Ja, dat kent hem hoor. Doe net een volliter. Ik ben hier dus in Brussel en ik ben hier bij een groep oren content creators uit de Benelux. Onder andere uit Luxemburg en België. Dus nog hier aan naar het Europese Commissiegebouw om even te gluren. Hè? Want goed, ik had ook een afspraak met een Friese vrouw. Op naar de metro. Ik wist niet dat Brussel een metrosysteem heeft, maar ze hadden een hele mooie metro. Tenminste, toen ik juist erin zit, weer het heel mooi. We reizen dus in een groep en we zijn op in mijn kunnen kwijtraken. Stakkel. Mooi naam, ja. Euroset, nog mooi niet. De maand bestiert van gelukkig deel uit de presentaties waar we naar luisteren moesten. En vervolgens wien we weer in de perszaal waar we daar voor ook al geweest waren. Dat is hier dus een content creator groep. Hier worden grappen maken hier blijkbaar. Oh, hier zit ik een meisje hier van de techniek hier. Dus nou weer een foto van ons maken hier. Dat is toch fantastisch. Geen handtekening. Sorry. Dat is toch geweldig. Oh, jij bent ook aan Thank you for coming to our TED Talk. vloggers. Ja, ja. Hey, hallo. Frieske vlog. Ah, goeie. Praat zo'n beetje Fries kan het? Nee. Nee? Pakenbeppen, is dat Fries? Ja, zeker. Pakenbeppen. Ja, ja, goed. Als de pakenbeppen. Viereljeppen. Ja, SC Cambuur. SC Heerenveen. Ze doen ook correct op die oude persconferentie, maar het er in totaal uit de hand hier. Jongens, wat ben je moet doen? Wat? Wat ben je moet doen? Ja. Zou het doen zijn? Ja, zeker. Ja. We waren ons aan het afvragen hoeveel etniciteiten er thuis horen in ons continent. Dat zei ik serieus, hè? Dit was een grapje. Dat was veel meer. Hier nog meer content creators We wanted to make a photo, that's why we're waiting for Claudia. van Luxemburg. From Luxembourg, yes. Ja. We have a better flag than you. Dan Friesland. Friesland had een hele mooie vlag. We hebben pompenblijven. That's actually beautiful. Ja. Is it like a flower? I don't know. Ja. Oh, it's Heel goed. Oh, I'm basically Dutch. Du verstehst eigenlijk wel Fries. Nee, Fries, ik praat Fries. Ich verstehe kein Friesk. Ich verstehe nicht mehr Lützeburgisch. We rennen hier dus door het gebouw heen. Ik wil trouwens net een officieel filmpje maken. Ik weet eigenlijk niet precies. Ik zei wel zo'n plakkaatje. Met een opzittend cameraatje met een streep eromheen. Maar is dan net een camera met een band te nemen, maar is dan net met filmpje. Ik weet nooit zo goed wat ik er nou eigenlijk met mat. Maar goed, we zijn nu en we beginnen de... En toen kwam in één keer de grote verrassing. We zoeken namelijk de grote baas van de EU-moedje, Ursula von der Leyen. You're joking. Is this real? With this, one really important point, because this is her office and there's some security. Die kontje wie dus inderdaad dat ik net filmen mocht. Dan maar verder met de telefoon. Stik ik gewoon met Ursula von der Leyen hier gewoon in Brussel. Ongelooflijk. En we mochten nog een hele mooie selfie maken, meidje. Nou, dat niet meer even wat zo. Ze hebben een meeting met Ursula von der Leyen. Dat heeft ze dus net verteld, maar dat schijnt nogal bijzonder te wezen. Voor mij is het nog niet bijzonder, want ik kom hier in één keer in Brussel en ik moet gelijk Ursula von der Leyen. Dus ja, dikke prima. Nee, echt heel bijzonder. Leuk. Mooi. Jeetje, we zijn op bij het Europese parlement. Nu kijk ik bij de Europese Commissie, dus dit is weer wat oors. Paard dus, maar een hele groep content creators daarin is alweer.
Mensen uit Luxemburg, die vooral in Luxemburg vind ik wel grappig. Die hebben ook wel een eigen taal. Een soort van minderheidstaal. Luxemburgs. Luxemburgs, hoe noem je dat ook, maar... Ja, ik heb vol sprekers natuurlijk. En, ja. Dus ik kan wel eens even wat voor vergelijkingen het had. Het Luxemburgs en het Friesk. So, what do you think about the Frisian language? Hastel jij dan net? Wat ik al Fries praat, kan je het een beetje verstaan? Ja, zo stil is, maar ja, goed. Ja, Kan je antwoord in het Luxemburgs? you're rage baiting me right now. Ja, I'm rage baiting. Ja. Nee, oké. Wat heb jij met het Fries? Ja, ik vraag me toch wel af op welke leeftijd die mensen in Friesland dan ineens bedenken om dat gekke taaltje te praten. Op een gegeven moment komt er een bepaalde leeftijd dat je denkt van en nu ga ik overstappen. Ja, dat... Nu ga ik Fries doen. Maar is jullie nieuws nu ook in het Fries? Ja, nou ja, we hebben Omroep Friesland, hè? Nou ja, Dat is Fries. wat zeg je? Versteer je niet? Versteer je niet? Je begint ook in een soort van Duits te praten nu. Oh ja, anders moet je me een klein beetje Fries leren. Ja, maar jij hebt toch echt wel iets met Friesland, toch? Jij bent echt een watersporter, toch? Ja, nee, zeker. Friese meren. Ja. Maar dan kom je ook wel vaak Friese mensen tegen, toch? Zeker. Hoe ervaar je dat dan? De Friese mensheid? Ik heb een keer een heel leuk Fries meisje ontmoet. Zal altijd in mijn hart blijven. Oké. Sneekweek. Fan van. Tijdens de Sneekweek heb je haar gewoon ontmoet? Of, Oeh, nee, dit mag niet in de vlog hoor. Nee, dat mag niet in? Oh, oké, dit is... Nee, Friesland, leuk. Okay. Ik ben hier niet voor gemaakt. Dus je weer dus op zoek naar Friese invloeden hier in het parlement. Maar ik zou hier nog niet een Friese vlag hier. Waar je bij? Dit is... Dat is mij. Ja. Dat is van mij. Ja, want ik dacht, we nemen contact en toen dacht ik... Raquel, ik denk, Frieske, waar komt dat nou? Dat ken ik maar, wat is dit nou? Dat klopt. Nee, ik zeg altijd, ik ben Spanjaard van geboorte en Nederlander en Friesien door keuze. En Europeaan van overtuiging. Dus voor mij is mijn Friese identiteit ook heel belangrijk. Alleen, ik spreek de taal niet zo goed, dus dat doe ik liever niet, maar ik versta het wel. Ja, ken je binnen hier in je kantoor? Raquel Garcia Hermida van der Wallen is de volledige naam van deze Europarlementariër die dus toch keuze in Gedik te lonen kwam is en nou dus echt in Brussel zit. Nou, dit is mijn kantoor dus. En dit is dus wat ik zei, niet zozeer gesceneerd, maar dit is elke dag standaard zo. Dus... Want doe best de Europarlementariër. Ja. Nou, ik reed al even rond hier. Ik denk van nou, ik zit in het Sjen en Friese invloed. Het is ook eigenlijk net zo volle. Nee. Wat kun je dan budgetten van Friesland nou hier in het parlement? Nou, voor mij ligt er dan er zijn twee onderwerpen, laten we zo zeggen. Eén is het belang van eigen taal, van memmentaal voor je identiteit en voor de diversiteit van Europa. En daar werken we heel hard aan dat er meer herkenning komt en meer ondersteuning komt voor minderheidstalen in de Europese Unie, waaronder het Fries. Dus ik heb je hoorn op hoorn of hoe geht's ook? Zo werkt dat niet, Was dat maar zo. Nee, ik heb geen centjes hier in het kantoor. Het is de kassa. Nee, zo werkt dat niet. Nee. Maar wij zijn wel goed bezig samen met andere collega's uit andere regio's in Europa om hiervoor te pleiten. Ook voor de volgende begroting van de Europese Commissie. Want hoe gaat dat? Doe het stemt en doe je een aantal stemmen. Ja, en dan was je de Europarlementariër hier in Brussel. Dat klopt. En vervolgens was je er alle weken heen. Ja, en dan word je helemaal in het diepe gegooid. Ja. En dan moet je gewoon zwemmen. En, ja, nou, dus het is zeg maar niet een heel stevig onboarding. Dus je leert heel veel door het doen. En ik had wel mazzel dat ik medewerkers heb in mijn team die heel ervaren zijn. Ja. Dus dat ging vlotter. Ja, en vervolgens moet je heel snel gaan kijken, oké, welke dossiers wil ik, welke portefeuilles en op welke thema's wil ik mij profileren, maar ook echt werk van gaan maken. Nou, in mijn geval was regionaal beleid, zo heet dat, heel officieel, maar ervoor zorgen dat de Europese Unie meer doet voor regio's zoals Friesland. Ja. Was het voor die dan het bijzondere van Friesland, wat die zou oorsprutsen? Nou, ten eerste was dat voor mij, ik voelde heel natuurlijk. Hè. Ik werd verliefd op een gewoon moment. En toen moesten we een besluit nemen van naar Spanje. Dat was geen optie, dus naar Friesland toe. Met een Fries dus. En dan kom je meteen in een heel warme omgeving. En eerlijk is eerlijk, echt, ik zeg het altijd, zeker tegen mensen uit elders in Nederland, namelijk het Westen met de stugge Friezen. Ik heb daar nooit iets van gemerkt. Dus voor mij was het een heel warme ontvangst en warm bad.
Ja. Dus Gorredijk vond ik wel een heel leuk blad. Ja, toch? vanaf minuut 1. En ik leid verder een heel erg dorpsleven. En een feestje zoals afgelopen zaterdag of in de voetbalkantine staan. Als vrijwilliger, als er even tijd is. En verder gewoon heel rustig. Dat vind ik heel mooi. Iets anders dan het leven in Madrid voorheen. Maar na 14 jaar is Gorredijk echt thuis. Dus Friesland is echt lief. Geweldig. Ik ren hier maar wat gewoon door het gebouw hier. Als ben ik een soort van parlementlid of zoiets. En het niet meer versteerd, want ja, Friesland versteert het nou net niet. Net niet versteerd hier, maar het is wel een mooi gebouw hier. Museum, prachtig hier. Ik ben dus met een groep best wel jonge influencers eigenlijk. En ik had het idee dat ik een beetje de oudste ben. Dus ik ben een beetje die oude pakenvlogger eigenlijk. Een beetje die oude man die echt wat mij is. En die totaal eigenlijk net in de moderne wereld is, maar goed. Het is wat het is. Zo, doen we het al helemaal weg, hè? Daarom ben ik naar het jongens eten. Ik maar even alleen nog even voortgang. Ik moet zelf even herinneren. Ik nog even wat van de stad zien. En ik wil er nog een soort van protest hier is in de stad. Hier komt je naar Delft, denk ik. Dit is Roos. Nous voulons Dieu, Vierge Marie, de nos premiers jours au trépas, dans les sentiers de cette vie, partout toujours guide nos pas. Wat ik even maken, ik heb echt geen idee wat het weer, maar iets met Saint-Joseph, Joseph. Geen idee wat dat is, maar... Ik vond het toeteraars mooier dan de zanger in elk geval, maar goed. Geweldig. Hier achter me het Europese Emergency Center. Dit is een soort van alarmkamer dat er wat gebeurt. Dan komt het je binnen en mocht er dan een land vragen om assistentie, dan kan het verleend worden hier. En dan coördineren ze het hier al hier. Dit is het coördinatiecentrum. Van een alarmkamer. En we gingen al een meeting met een orencommissaris in het gebouw. En daarmee kwam een einde aan deze prachtige reis bij de Europese Commissie en het Europese Parlement. Geweldig. Ja, dat weer dus. Weer een hele mooie reis. Zat je hem jongen ha. Vond je het leuk vinden, dan doe hem heen. Moest mensen van de Friese vloggen, abonneer je dan op mijn kanaal. En als je volle meer video's. En waar weet ik hier wel, waar eens een keer naar de EU. Of ergens oors. Of door een suggestie. Ja.